Jullie dat zo dat in mij maken net. Jullie zijn gestoord, man. Dat kan toch gaan niet. Hey, Harm, ga even bier halen. Lekker man. Hallo, hier bier halen. Wat is dat voor hier en nu? Actueel? Je ziet de mannelijke Tineke van Burg of zo, hè? Hij is nog niet uit. Hey Tineke, alles goed? Ja hoor. Camera leuk. Groep in kleedruimte. Nee, even klopt zo, hè. Ik geef een interview, ik zeg ook in de camera. Camera leuk. We hebben het nog. We moeten de camera vasthouden. Pauze! Die rioolbuurs van hoe man. Nou, loes is nou. En schrijf ook met dat geping onder het oefenen. Nou, Ik vond trouwens de zanger best wel goed. Kijk daar, een Engels in de midden. Oh ja, pas op. Als interviewer. goed. De Eerste eerste vlog wel. dus, lekker saai. Wat vonden jullie van het optreden? Dat vond ik helemaal Zo gewoon beginnen, hè? Dus ik stel de vraag, jullie antwoorden gewoon en dat ben je goed. Best wel goed, ik vond het best wel oké. PE wordt kut. Ja. Ik ken de sound. Wacht, oh, dat is een lange vraag volgens mij. Instrumenten die net van ons waren. Maar dat weet net de PA of de piano wel of niet goed, dus wie is niet goed geleden. Als je maar lollen. Wat vond je van het optreden? We hebben dus dagelijks een portie lol gehad, hè? Dan word je steeds uit, maar het podium was te dier. Niet smaal, te eng, bevond Dat het is niet. weer Verder, man. ik heb hem man. Van zo'n publiek. Maar wij worden lachen. Dat was wel goed. Ja, dat was toffe mensen allemaal. Dat was die kwaak goed mee, dat moet wel hebben. Zoals zijn eigen volk meebrengt. Door een Ja, week. we Ik kan er nog niet mee zeggen. Het waren de Lottemsen die meededen. Knipt goed. Het waren de Lottemsen die meededen. Ja, goed. Dus gewoon mij. Ik hoor die mensen al niet in het publiek stonden geven al. Nou, dat waren goede fans. Het goed van de kick Wat? op Prilpop stond. Toch Het hoeft echt een kick, hoor. Zo is bereikt, wil ze zeggen. Nou, lig je er dat niet bereikt? Ik bereik nu wel, jongen. Dat zijn we plezier. Hier hoef je Hey, wacht, stop. Hoeveelste optreden is dit? Derde. Verder. Verder optreden was het beste, was de zanger. Wat was het derde? Oh ja, dat is een complete backshow. Nee, dat was met kerstmis was het. Maar het is derde dus. Hoeveel komen er nog? Dat was een vraag. Niet van niks. Ik weet niet wat ze nog hebben daar. Wat is het volgende optreden? Mooi optreden. Ik denk we weer in ons eigen land, in Lottum. Nee. Alweer? Nou, we zitten oefenen. Alweer. Een of andere tering groep het zeer, maar die moeten voor de knieën zo. Dus, Maar ja, dat is vol zo. Jullie zo voor de knieën alle rollen. Voor de groep het serum, zet de mensen even in beeld. Hij speelde in de groep het serum door. Pak dan even. Het volgende optreden is... Op Wijstok, zo hebben ze gesproken. Wat bleef? Wat wees toch? Wijstok. Ik zie goed voor. Dat organiseert toch mij een Nee. Wat is het volgende voor? Wat doen we met de camera, vrouw? Wat doen we eigenlijk met? Ik haal de deur toe. Hoor een tekst nou. En ik heb niet geluisterd. Seks, frustratie, voetballen, Gruzen. Wie is de frustratie? de os. Iedereen heeft frustraties. Geen net, hè? Weet het niet, hè? Dat is perfect, hè, jongen. Wij hebben volgens mij allemaal een ruksyndroom. We kunnen onmiddellijk een hoop inspiratie uitdragen. Maar lag je nog reactie? Wel in wezen. Je kunt het best omschrijven als masturbatie wave. Oké, ik nog een leuke zo. Wat willen jullie... Oh, wacht even. Willen jullie erg bekend worden en zal het lukken, denk je? Tuurlijk. Natuurlijk wel erg bekend worden, maar dat tweede betwijfel ik. Waarom niet? Nou, gewoon zo binnen. Je hebt het net gehuurd. Ik heb het net gehuurd. Maar ja, Wat is het de eigenlijk? trokken nog kijks, die zien er ook in geslaagd. Top, wet hoe wie het weet, jongen. Misschien zijn we de Stones ervan. En Wul ook. Wul. Lui uit Lottum. En ik misschien nog wel een keer. Ja, ik wil er geen ding bij zeggen. Ik heb jullie de eerste optreden gezien, ik heb jullie dit optreden gezien en ik vind het Ja, dan is het minstens eigen, 50% beter. Dus. Weet Ja, zo doen. Ik heb ook al gehoord dat het tweede optreden, dus nou ik weet het al. Weet je, mogen we wat zeggen? Ik zeg niks meer. Ja, dat moet mij niet.
Nou, Harm fucking is lul. Why don't you? Misschien kan er wel Shut op de up. witte ziet 5 spelen. Ja, zeker weer. Als ze in Nieuw-Zeeland doen. maken. Ik heb een vraag genoeg. Hé, we wijken af, we wijken Heb je nog af. een vraag? Wat vind je van de organisatie? Ik vond het goed. We stonden eigenlijk... Organisatie. begin. Niks meer ballen. oh, die kreeg ik. Wie vroeg dat nog was meer? niet In het begin kregen ze wat graag een beer. Nou, wie meer Ja, wie- Ah, verrek, dat wordt een even Dat duurt al bij de organisatie duurt dat. Wees ik gewoon blij dat ik We spelen via connecties van Harm door. Ik ga Wie staat hier commercieel? Ik ben even in het beeld close. Goed dat er veel Ja, mensen maar beginnen te komen. Hallo. Die wel terug. Yo! Frans! De organisatie was goed. Ik leef hier Het wel. podium was iets te klein. Ja. Nou, daar kunnen we niks aan doen. Dan moet een boete Ja, dat ligt er nou al wel door, maar het podium gaat erbij. Ja. Dan kun je bijvoorbeeld het podium zoeken en dan maak je zo'n lul. Hoe wil je al fans hebben daar? Dan kan de zanger wel eens wat rennen zo. Hoe wil je alle fans Die muzikanten die zitten toch vast en die versterkers. Ja, de groepjes moesten nog Maar je kunt er gewoon bij Ja. een beetje show maken, een beetje maf doen. Gewoon even de gestorven nooit aan. Ja, deze zijn genoeg aan. Gingen ze niet genoeg gestorven? Nee. Nee. Niet genoeg. De levensvrij ernstig beperkt. Ja, dat is wel gezegd dat we gelopen nee, hoe was dat? Voor de rest heb ik er niks op te klagen. Stel even gevraagd mee. Vorige week. Is jullie op vroeg gegaan of niet? Pak even glas mee. Heel lang Vorige week geweest. of... Ja, een zaterdag zien we op vroeg gaan of nee? Als je... En die hier Als is je... Als je... gewoon op voet gewoon, ja, maar. De zaterdag zien we... Ah, dus... Het geluid was leeg. Oké, je vindt me nou gelopen dat we lang nog niet nee. Nee, nog een vraag. Heb je er nog een vraag? Nou ja. Ja, man. Hoe lang zit de groep? Hè? Weet je precies Hoe lang staan jullie? gewoon moeten spelen. Wie ziet me goos? Van 3 man. Twee maanden voordat Nederland naar München ging. Met voetbal. Toen hebben we het idee opgevat Tegen de Bruis. tegen Duitsland. En wij al hier. We moeten iets gaan doen om een nieuwe soort muziek te ontwikkelen, voetbalrock. Daar zien we dan ook absoluut in geslaagd. Met Met een chaotisch druk- optreden, druk- wij zeiden druk- hier. Of De F-side van Ajax die probeerde de vieze kleuren te imiteren. Maar dat is eigenlijk het begin. We zijn al een half uur op bezig. wauw. Speel een half uur. Langer. Feest. Ik kan je niet meer als dat wat ik nou kan. Nou, hoe de oefenen jullie in de week? De mensen die. We hoeven alleen als we op moeten draaien. Ja, we gooien voorziening in Net de zoals kaart. vanmiddag hebben we We een kunnen niks gisteren. drinken, dus we hoeven heel veel. Soes gaan, ik sloot hem uit dat. Dat is Die eigenlijk hoeft niet voor sponsor. niks drinken, dus Nee, dat is niet meer drinken. Ja, sponsor die mogen nog van niks drinken. Nou, joh. Tijdens de repetitie. Dat betalen we ook wat terug via een gig. We doen ook En niet lo- zo dat we in Nederland... En alweer geld in opgeleverd voor de saus. Vandaag hier. Ja, frustratie. We willen mee Zonder pakken we een kraat bier, dan hebben we de kraat bier liggen en hebben we nog niet geoefend. Zeg, we zitten Er komen al veel mensen kijken bij jullie of... We hebben 2 zaken Dit gehad. was de slechtste bezochte ten nacht, hè? Ja, druk even. Best week aan Eigenlijk het hebben we 2 keer afgetreden in de saus en toen waren er 2 keer ruim 200 maanden. zaterdag. Maar dat is in Rotterdam natuurlijk, dat we in Rotterdam zo'n rockband zien. Komt er niks als Rotterdamse erbij. We mogen je ook Masturbatie absoluut weet niet ik klagen. Met masturbatie weer invloeden. Met masturbatie bedoel je. Miepje heb ik geschreven. Toen ik Nee, de dus- derde keer aan hier rocken en toen ik probeerde hem de derde keer weer op rem te krijgen. Maar dan zie je gewoon gefrustreerd, ik dus. moet je zien en denken van denk smerig. Denk wel op rem te krijgen, maar nee. Dat gaat niet, ja, dat gaat niet. Een pure frustratie, en dan komen we terug op de frustratierock. Schreef het aan Miepje. Miepje was 7. Want, ja, een meisje van 16 is natuurlijk lekker met 2 van Hagen ook. Oké, maar meestal waar was zoiets? Of hebben jullie nog iets? Ja, ook even een applausje voor die mensen die hebben Ja, we willen de Prilpop-organisatie bedanken dat ze ons hier een kans hebben gegeven om ons Ierland hier op het podium te Weet je, laat een vinger hangen, laat een vinger hangen. Broekje, je moet ook wat zeggen. Ik vind het verhaal, Ik alweer. zo'n camera weer inspirerend. Jong, Met een tong in die, hè. als de vrouw niet bezig is, moet hij emancipeerd praten. Nou, stomme Nee, kloot. geen wat meer. Even een applausje voor de organisatie. Harm, je moet eens wat zeggen. Wat zeggen? Ja, nee, Kijk, je dat moet zijn zeggen. Hoe snel maar zo. Hoe blijft gewoon een muzikale t-shirt? Helder goud.
Had ik al. We zien de teksten. Forget. We zien de teksten. Ja, dat heb ik al. Ah, goed zo. Hebben we al, laat maar. Ik heb gerne met Frans betekent door. En nou, Wat betekent Frans? Wacht door even. Ja, die SS, dat is niet van wat je denkt. Dat is- Nee, dat Frans dat is eigenlijk verkeerd geschreven. Dat, Dus dit die SS. Die scanners kan wel voor niks zeggen. Die SS staat niet voor schützenstaffen. Hier niks komen, skin. Die scanners zijn al dus gewoon blijft naar huis toe. Weet nou? Skinheads. Heel weet Die skinheads. Ja, voor niks gekomen. Oh, juist. Soms skinheads kunnen nog altijd die kachel aan maken hoor. Oké. Dat is Frans met TZ. Frans. Deze. Frans. Ja, Frans. We hebben nog een eigen nummer. Bij Nog Miepje. iets. Miepje, ja. Oké, hebben we gehad. Nog iets. Shut up! Nog De iets. teksten worden geschreven door een of andere man. Maar Miepje is wel even gecomponeerd door een solo-gitarist. Dat moet even, mag het even op de video? Even een beeld, man. Mag dat even op de video? Wacht, dan zeg ik dat nog een keer. Hit hem in beeld. Ja, bijna. Waar ik even iets doen. Ja, hit hem. Hit hem. Os, de muziek op Miepje is gecomponeerd door Leon Goeren. Een Hit tekst it, is... hit it. Door hier naar Capella. Sesamstraat van Ingo. Ja, precies. Ik wil voor je een nummer. Dat kun je dan weer beschrijven als de toekomstvisie van de Frans. met een Sesamstraat, of niet? Zullen we dit jaar Sesamstraat, Sesamstraat, Sesamstraat. Is al begonnen hoor. Steek je vriendje neer, neuk je daddy weer in Sesamstraat. In Sesamstraat. Hey, als ze de video gaan draaien, dacht ik niet. Maak je goudvis dood, pomp je hamster vol met lood in Sesamstraat. Ik wil nog heel dik rekenen mee. Ja. Laatste vraag. Oh jee. Ja? My god. Oh my god, en dat Kon je er zondag kijken? Nee. gewoon. Nee. Zondag denk ik wel. Hij heeft de moeite genomen erin te komen kijken dus. Hey, zal ik Ja, nog moet even. Ben jij gekomen hier? Ja, nou was zondag dan. Was het Waarom zo? of Ja, niet als jullie weer spuwen, dan komen we. We gaan naar Baarloop op Shiva. Luister, ik heb een revolver bij me als je die wilt gebroken doorzetten. Kom hier, aan het eind van de show even de Hollandse vlaag. Good end. En het is vrij nationalistisch. That's the end. The end. Oké, stop. Ik ben al bij. Muziek goed! Goedenavond allemaal. Goedenavond. Wie wil je beginnen? Wie wil je beginnen? Georg. Georg. Met de 7e editie van het Prilpop. Met de 8e editie van Proper. Klopt niet. Dat is onmogelijk om dit aan te kondigen, maar Marcel probeert toch nog iets te zeggen. Ja, we hebben nog meer vanavond dan Bedankt. deze groep. Dadelijk komt nog, even kijken, de Carnage Visitors. En dan komt nog Grunge Show. De Tab is door, de Bestezien door en hij is die Frans. Fans! Kwaak! Kwaak! Ah, fluiten is ook goed. Two,
ergens een lot met mij gemaakt. Jezus. Een kei enthousiaste zaal. We hebben nou in het script geschreven dat we nou begonnen met het beledigen van het publiek. We beginnen zacht. Hey assholes! Hey assholes! Moeten we het vuur doen? Hey assholes! Oh, fuck you. Next song, next song, next song, next song. Dan moet het sjaaltje naar moe. Beckenbauer, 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 du magst mich so. Beckenbauer, oh Mann, Beckenbauer, ja du, Beckenbauer, du mein ich. Du bist ein Arschloch. Beckenbauer, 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 Bauer, Beckenbauer, Beckenbauer, Bauer, Beckenbauer, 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 du bist ein Arschloch. Beckenbauer, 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 hey Olaf, hey Lothar, hey Hans-Jürgen, hey Dieter, Mensch Jungs, magst du mal das Spiel gegen die Holländer? Aber wir können nicht, die sind viel besser. Scheiße. Beckenbauer, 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 Bauer, Beckenbauer, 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 Dauer, Beckenbauer, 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 Beckenbauer. Das Nummer ist geil. Wir haben die ganze Woche schwer gearbeitet, Baby. Und jetzt ist das Wochenende da. Ich hab den ganzen Körper mit Honig bespritzt. Der Duft des unbeschissenen Mannes. Mir ist heiß im Schädel, Baby. Mir ist heiß im Schädel, ich hab Lust auf ein Mädel. Einmal in der Stadt, in einer heißen Bar. Es findet so Frauen und wir sind voll dürr. Die Mädchen auf dem Flur machen heiße Tänze. Und die Männer stehen da mit wechselnden Schwänze. Du bist ein Tiermann. Ich bin ein Tier, wenn wir saufen. Unmengen von dir, Baby. Die Szene ist affengeil, aber wir bleiben cool. Wir kommen Geld zu dir und sag, ich bin schwul. Ein Tritt in die Eier und der Arsch in der Haut ab. Und bei mir stell ich frier, weil bei dir ist alles schlapp. Jetzt muss ich warten, Baby, oh nein. Jetzt muss ich warten, bis bei mir meine
fucking fans. Jullie stellen het je sterfelijke. Wees idioten. De microfoon is er ook aan, maar je bent mij dan. Zangeres, Christine, doe eens een zangeres. Kom, het komt weer. There is no future for billboards, women. God is the queen, it's a fascist regime. The woman is a bitch, yeah, the woman is a bitch. Hero is the West looking for them, Reagan has first on go. All the gold is an only song and bargain that go in and go. God is the queen, it's the woman. There is no future for us. God is the queen, it's a fascist regime. The woman is a bitch, the woman is a bitch. Be a big welcome box of gold and then closed and hung a lecture up. With the money from the work was over and rolling up the fucking good. God is the queen. Wat sneller, wat nog sneller, man. Harder, P.A. harder. Up with the volume. Bum. Hey guys, beer. Beer here. Jullie krijgen het sneller voorgeschotteld. We doen al de wensen van de fans inwilligen. Zo zien we wel. Boksen, goed? Nee, ik wil even waarschuwen, maar gisteren heb ik met dat apparaat eigenlijk niet kapot gehouden. Maar dus even rustig doen. Is dat Frits? Is dat een halve toeschouwer van toen? Oh, goeiedag Frits. Ja, dat kun je laten. Don't pay attention to him. Oh ja, dag, wat is we moesten keuken of schieten, deden we het in de microfoon. Ja, redden we. Hey, ho, the F gets lost. Hey, ho.
Schweine fertig machen, wer schon wieder ausgelachen. Hey, oh, jetzt ist los. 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 Zijn het lekker man, met 2 mannen wie een basket, ja hè? Daar zo het. De weg naar de roem is op. Hey, ik heb lang niet op mijn vrouw gedaan. Je zit eerst de microfoon te mollen met wat? Hey, je vrouw is goed als zo'n slipje. Oh, dit is wel een goede vrouw, maar moeten zijn. Nee, dat wil ik me niet. Jengel! En... Zit bloeden. Wat? Eens. Zit er aids in? Daar is meer nou. Oké, next song. Okay, meer tekst hebben we dit nummer leren, dus let me introduce to you the band. Yeah, op schreeuwgitaar, nou is het dus mondharmonica, little, very complex tumor brew. Kleine tumor. Er valt niet weg te snijden. Maar gelukkig is het kelke goed aardig. Yeah, Drew, fuck you back into the nest. The next one on the list. Leo Goer op solo gitaar. Wie doet de knap snel met onze groep? En helemaal vragen van de vrouwelijke fans, yeah. Dat was Leo Goer. He there. Niet he man, maar he there. De grootste asshole wat God ooit op deze wereld heeft gezet. Arm. Wie kan ik hem ook niet? Het meest uit de slik getrokken persoonlijkheid van 1989, yeah. Basgitaar. Ik ben zelf van het Piet, het wetter, wel bekend als Hein de Schwein. En behind the drums, de enige bij ons die verstaan dit van ritme en alle films op. Ed Heideman. Ik snap in het groen en steeds aan voor hem te zeven hem voor Frans en gekozen, hè. Want zo'n goede band zien we er wakker niet, dat zit op Frans van achter gekomen mensen. Maar hij is zo even goed en we gaan er een fijn hoed van maken. Hey guys, maak er een hand uit, hè.
ik hou er duidelijk van, maar... Het is andersom, als ik hier dat geen zaakje van zo. Jezus Christus. Volgende nummer. Volgende nummer. Harm. Wat ga je doen? Oh, ik ga rappen. Wat is er op hier? Harm. Wil jij mijn microfoon? Slag 3 oor! Geen kut met de domen. Hier van de hoes. Maar wie pikt het net? Wat moet ik dan ermee? Daar zijn de landen. Zie, naar landen. Daar, zie, naar landen. Daar, zie, naar landen. Zullen we lopen? Wat regent dat ze zeggen? Dat is gezucht van beschutting. Anders word ik als alweer Maar de zopo modern. desperaat of geleend. Zelfs de schreeuw in de zwamen. Zo doen iedereen. Iedereen, shit. Daar, zie, naar landen. Daar, zie, naar landen. Daar, zie, naar landen. Daar, zie, naar landen. Daar doet het niks. Ik heb er een taxi aan. En ik vervoer. Oh, zo is je van de bank. Geen wurgen naar binnen. Dat is ook kostvol. Roep naar achteren. Want dat is een lekker. Du allein kannst mich verstehen, denn du hast mein Schwänzchen gesehen. Daar, zie, naar landen. Daar, zie, naar landen. Daar, zie, naar landen. Daar, zie, naar landen. Ik maak dit gebeuren. Don't move them back. En van Hugo aan de front. Die geuren en de smaak. Die staan als laatste doen. En denk wat ben ik geworden. Die zitten in Londen. Want ik... Zie wij. Kom maar voor. Aan de zaak. Heb ik jij moeite mee, joh? Wat op, hé? Hé, de microfoon staat anders in. Next dan. Schitterende zot, man. Dat is toch weer een G?
Ik ben haast te twijfelen of Ruben echt een typo is. Abends gehen die Lichter aus, Mutti zieht die Hose aus, Papi holt sein Bimmel raus, dreimal rein, dreimal raus, fertig ist der kleine Bodo Egner! Lothar Matthäus! Rudi Voller! Jürgen Klinsmann, Jürgen Kohler, Olaf Thun! Give me an F! Give me an R! Give me an A! Give me an N! Give me an S! Give me an S! What's that spell? What's that spell? What's that spell? What's that spell? Beckenbauer ist zero positiv, zero positiv, zero positiv. Beckenbauer ist zero positiv, ja Mann, zero positiv, ja Mann, zero positiv. Sing auf die Sinn und Joran an der Bell, Joran an der Bell. Au, ja, an der Bell. Was von dem Bock, eine kleine Bill, eine kleine Bill, eine kleine Bill. Schneller! Hey, dat kan me figuur doen, dat spreken, hè? Hey, lul, wat nou, ik heb hem nou. Kijk zelf, zak. Er is een ander glas of bier. En die scherm lam, ik zie geen klote man. I am Michel from the resistance. Please listen carefully, man. I only tell these rhymes. The stolen Madonna is the très big boobies. It's now, it's now flipping away. No, he won't give it away. I am Herr Flick from the Gestapo. It gives me a kick. I must go to the globe. If you want the Madonna, yes, you have to pay. Because all the songs I won't give you away. No, I won't give it away.
dank je. Dank je. Wat dat, hè? Miepje nog? Miepje komt nog, weet ik heel zeker. Het we hadden toch niks op tegen, of wel? Oh ja, wat, hè? Oh ja. We want more! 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 Weet je, please stay a pig fucker. Farmer. Oké, Miepje kijk geveulig. Heel simpel, met toch geveul. This is the last song. Then we have to move. Verschijnen vies uitziende blaren.
Dankzij mijn liefde ga ik door aan de aids. Op in dit zalig is nu mijn motto. En mijn lieve liefje, ze maakt van mij de potappel. Dat was het. Thank you. See you later, alligator. Hey, hoe doen die echte groepen dat? Ik kan me van mijn wil staan. Die echte, ik weet wel, echte groepen. Nee? Sorry, ik blokkeerde hem even. Ik heb nog geen ABS. Geen als Ingo met het. Win? Volgens mij heb je de geulen boven staan. Zit er wel. Hey, Brilpap-organisatie, moeten we afnokken, hè? Ik zie hem, man. Hey! Ja, hoor. Oh, shit. Ja, ze zetten de muziek er volgens mij.